Goed, en zo nog in die niet, zie je dat skipbeet? Dat hele scootje? Ik ben Laura en de komende weken ga ik samen met de bemanning van Eelkie 2 een week lang ervaren hoe IFKS is. En er gebeurt van alles onderwijs, dus ik ben heel benieuwd wat er daar brengt. Waar bent u nou zo meteen achter dan? Achter deze. Wat is er nou loslist? Wat gebeurt er dan? Dan is het cement. Ja, dat wordt een drege weekend. Wat een heel wat ik ben weer op zoek daar. Oh, ja. Zo, de gieter. Nou jongens, het heeft even deuren. Ongeveer, hoe lang is het hier al? Zo aan heel goed, hè? Maar we zijn de eerstvolgende die er terug in bij je. Bijna in de hoeven. Daar hebben we de hele dag hier. De Valamoron. Zie je hoe de fit vaart? Het is geopend. We kunnen los.